Met een dreun viel de rode deur achter Storm en Sky dicht. En net op dat moment kwam Aard aanlopen. Hij had een gereedschapskist bij zich en in zijn mondhoek zak een sigaar. Kijk eens aan, zei hij. En hij blies een rookwolk richting Storm. Daar hebben we die knakker van die ridder met dat paard. En de draak, zei Storm, hoestend van de rook. Maar meteen voelde hij een elleboog van Sky in zijn zij. Juist hem, zei Aard. En zijn snor danste op en neer. Nou zijn er ook al draken. Mooie boel is dat. Nee, het was een grapje van die draak, meneer, zei Storm gehaast. We hebben alleen maar gespeeld dat het zo was. Zo, zei Aard, een grapje. Nou, daar kan je maar beter voorzichtig mee zijn met die grapjes. Hij kneep zijn ogen tot spleetjes. Maar ga jij maar fijne stukje fietsen hoor, met mijn niggie. Dan ga ik die lamp even repareren. Aju. En hij was de hoek al om. Een dikke rooksliert achterlatend. Oom Aard mag het nooit te weten komen, fluisterde Sky. Beloof je dat? Anders mag ik hier nooit meer komen. Beloofd, fluisterde hij terug. Erewoord. Maar ik wist niet dat jij een meisje was. Sky knikte en schopte een steentje van de stoep. Maar eigenlijk ben ik een jongen, zei ze ferm. Oké, zei Storm en pakte zijn fiets. Heb jij geen fiets? Sky liep naar een grote struik in het grasveld en trok er een kleine roze fiets achter vandaan. Met een rood hoofd liep ze ermee terug naar Storm. De fiets maakte een enorme herrie. Om de spaken zaten allemaal roze kraaltjes en die ratelden als een gek. Hij is al heel oud, zei ze, terwijl ze haar duikbril opzette. En roze is de stomste kleur ter wereld. Storm kreeg opeens heel veel zin in roze koek. Wie het eerst aan het eind van het fietspad is, zei hij. Hij scheurde weg op zijn sportfiets en liet Sky ver achter zich. De regen sloeg in zijn gezicht en het begon ook hard te waaien. Maar hij trapte krachtig door en keek niet om tot hij aan het eind van het fietspad was. Sky was nog maar een klein roze-blauw stipje ver, ver weg. Dat is niet eerlijk, hijgde ze toen ze weer bij was. Ik heb geen versnellingen. De glazen van haar duikbril waren helemaal beslagen en bijna reed ze tegen een lantaarnpaal. Doorweekt kwamen ze aan in Stormstraat. Mama zou vast denken dat hij alleen maar zo nat was geworden van de regen. En dat was maar goed ook, want als ze wist wat hij vandaag beleefd had, zou er wat voor hem zwaaien. Dit is ons huis, zei hij, terwijl hij van zijn fiets stapte. We wonen er nog maar net. Sky schoof de duikbril terug in haar haren en keek naar de grote, vers gelakte deur en de kleurige bloemen in de vensterbank. Ik woon hier vlakbij, zei ze. En ze wees naar het einde van de straat. Links de hoek om en dan rechts en daar woon ik, op de derde verdieping, op nummer 72. Oh, zei Storm. Het leek hem geweldig om op de derde verdieping te wonen. Hun huis had niet eens een boven. En ze hadden maar nummer 6. Toen werd er hard op het raam gebonst. Boudewijns hoofd verscheen breed lachend tussen de bloemen. Hij zwaaide. Hey, Storm! Ik heb de boekenkast af. Kom je kijken? Zo direct, riep Storm en hij draaide zijn rug naar het raam. Wat heb jij een vrolijke vader, zeg, zei Sky. Dat is mijn vader niet, dat is Boudewijn. Hij is mijn stiefvader. Je stiefvader? Dat is een soort tweede vader, zei Storm. Niet mijn echte vader. Mijn echte vader woont in een ander huis. Een veel leuker huis. Oh, dus je hebt twee vaders. Ik heb er maar één. En één moeder. Wel twee broertjes, die zijn 2 jaar, ze zijn een tweeling. En jij? Storm schudde zijn hoofd. We hadden een hamster, maar die is dood. Wat zielig, zei Sky. Wij hebben geen huisdieren. Mijn moeder is overal allergisch voor. Er werd weer op het raam geklopt. Storm, riep Boudewijn en hij drukte zijn neus tegen het raam. We gaan eten! Storm rolde met zijn ogen. Ik moet gaan. Ik ook, denk ik, zei Sky. En ze trok een vies gezicht. We eten broccoli. Storm keek haar na toen ze wegreed op haar ratelende fiets. Hij vond haar het stoerste meisje dat hij ooit had ontmoet.
Vlak voor ze bij de hoek was, riep hij: ik kom gauw weer langs bij de autowasstraat. Oké, antwoordde ze. En het laatste wat hij zag, voor ze achter de huizen verdween, was een zilveren glinstering in haar haren.